Komen ze, kijk, daar komen ze. Oh mijn god. Ja, maar die oren ze roepen. Nou, ik ga niet eten. Oh nee, andere weg op top. Jullie voor jou. Ik kan niet beter. Wat op een zakpak? Zo van. Dat is mijn naam niet. Achter bij Dol. Kom, ga naar spotten. Doe je tillen. Give it to him. Just give it to him. Hold it up so that they run down. Dan ga je hier komen zo. Ja, maar niet meer dan met je. Basten! Basten! Nou, kom maar, eruit. Daar zijn nog een heleboel andere geitjes. Kom maar. Maar hoe gaat deze open? Hier, kijk. Dit is het eten. Oh, mag ik dat geven? Ja. Ik doe het meestal altijd. Oh, ik weet wat ze eten. Kijk, daar, kijk, daar. Gaan we samen? Ik weet wat ze eten. Als je zegt, misschien niet wat zal ik terug.
Piep. Jij proberen. Kijk, zoals Elise. Kijk. Hey, slaan man. Aaien. Nee, hier mag je slaan. Lekker cappuccino aan het maken, hè? Ga je melken? Met een slagroom. Kom maar, ja, kom maar. Ik wil het even proberen. Oh, ja, kan het. Elise, kom met mama mee. knijpen. Kom, Elise, nee, schillen. Kom maar. Kom maar. Kijk maar. Ga maar opnieuw. Kom met mama mee. Kom maar. Hey. Ja, gaan we samen doen. Ga kijken. Ga kijken. Vasthouden. Het is een lieve tijd, hè? Ja. Doorlopen. Maar dit was zo zoeken. Nee, dus je geeft dat is zonde. Wat vet. Ja, snel hè, doet hij hè? Ja, Ileida. Nee, doe ze één keer zomaar. Dat moet echt. Anna Sophia. Toch niet veel dichtbij, hoor. Dat is niet.
Zo, ja, zo. Goed zo. Heide. Ja, lekker baba. Nog een beetje, nog een beetje. Hij wil je hele flesje leegmaken. Ja, goed zo. Daar komt de moeder! Waar? Oh nee, nee, nee. Waar is die moeder eigenlijk? Moeder is er niet. Kijk, de stok. Stok. Pak de stok. Of wil ik veel beter? Rustig. Waarom lig je op iedereen's gezicht? Ik heb geen brokjes, poepie. Nee, dit is echt het liefste. Hij blijft de hele tijd liggen. Blijf van mij af! Ik denk als ik ergens anders heen ga, dat die geiten ook ergens. Ja, ik heb het. Poi perché tu sono più basse, non sono alto, non ci arrivano a mangiarsi la roba. Ja, geloof dit. Was je één. Wat had me nog Ja, kom maar. Ik zei al van in uw groep. Wie komt, wie niet komt is... Deze kant, die lijn komt.
Eli. Kom, die. Die. Kom. Nee, dat kan.
Ik heb jou besteld. Zeg maar, sorry, zeg maar. Een meloen en een citroen. Ja? Ik heb voor jou ook besteld, sorry. Dat ga niet. Jij mag voor mij steeds. En ik wil... Dat was het. Eén mensje. Oké.